Deteren is een museum. Maar wat voor een museum? Oeh. Stien Hossos het führt je langzaam kom in een andere gang. Zweeds? Zweeds? Noors? Zo goed als mijn Zweeds niet. Dus. DR. DR. Drukker. Zal ik nog een keer op de bel drukken dan? Ja. Een zacht belletje. Wat zit dat eigenlijk? Ja, sierappelkus. Huurde ik nou een deur? Gewoon rook gaat er wel. In die 11 minuten liever storen en dan. Hé, ik huur wat. Ja. Ja. Ja, hallo mevrouw. Ah, kijk. Nou, daar dan. Onverwacht bezoek. Een bijzonder goede middag. We komen altijd onverwacht. Ja. Hallo, Hallo, ik ben Bas van Onderweg. ken ik. Van Zeeën. Ja, Museum. ja, Maar wat voor een museum? Merklappenmuseum. Merklappen. Merklappen. Wat is een merklap? Kom maar binnen kijken. Oké. Je komt echt onverwachts. Nou, sterker nog, we zijn hier al eens een keer eerder geweest. Ja, Maar toen, woordennemers of nemers die de deur open. Dit is al apart. ja. Wacht dat even aan. Is misschien makkelijker. Wat is dat? Ja, wat is dat? Ja, een pop. Ja, gewoon een pop. Ja, een wassenpop. Een wassenpop. Ja, van was. Helemaal. Wie oud is die? Geen idee. Ze mist wel een paar vingertjes. Ja, dat is niet erg. Het is een pop, hè. Het is gelukkig niet echt. Dat wordt erger. Ja. Is dat een merklap? Nou, dat is een van de merklappen die we hier hebben. Dat is toevallig een Amerikaanse doek. Gemaakt door R. French. Dat is de maakster. Western staat voor een sjaal in Amerika. Aha. En 8 en 11 heeft dat meisje dat gemaakt. En die motieven, die zijn... ik moet het zo vertellen. In Amerika hebben we een akkoordsjaal. En die maken dus medaillons, werden dat genoemd. En halve motieven. En een aantal van de handwerkjuffrouwen van de akkoordsjaal uit Engeland, die zijn naar Amerika verhuisd, hebben de patronen metgenomen en hebben daar die doeken Geïntroduceerd. ja, precies. Ha, dat is het woord. Ja. Dit is ook... Oh, dit ziet er ook... Dat is ook heel leuk. heel oud uit. Nou, heel oud weet ik niet of het heel oud is. Het verbeeldt de jeugd uit en de ouderdom. Hè. De vuur is een manke dat trekt de opa zo met het wegenske. En opa moest ze af en toe opdraaien. Ja, precies. Ja. Dat er weer een beetje recht loopt. Ja. En Ja. wie groot is ook museum? Je bedoelt het aantal, Ja? het aantal doeken is ongeveer een kleine 1000. Ja, die ken ik natuurlijk niet laten kijken. Hè. Dat is een beetje uit de hand gelopen. Royaal uit de hand gelopen. Royaal uit de hand. Ja. Maar wie komt ze aan zo'n verzameling? Ja, kopen hè. Kopen, kriegen. Ja, het kind.
van alles in. Maar je maakt ze zelf niet. Ja, ik maak het zelf. Dit heb ik zelf gemaakt. Dit is geen oude, hè. Deze heb ik gemaakt in 2007. Juist. A Token of Love. Ja. Maar ik maak er ook niet meer zoveel. Maar af en toe. En waar gaat het verder? Althans, waar mogen we nog meer kijken? Ja, dan moeten we even... In het museum. Moet ik even... ja, kom maar. Je laat het een beetje... Kom maar door. Je kunt daar het best omrijden. Oh, dit is bezoek. Ook voor dich. Oh ja? Kom eens kijken. Ook voor de man. Ja, hier hangen dus ook een heel aantal... Goeiedag. Dat is Harm in de man. Hallo. Volg het werken. Je wordt aan het werken, hè? Ja. Goed. Goeiedag. Bas. Ik ben afgeregen. L1 onderweg. Een leuk programma trouwens. Oh, dank je. Ja. Ja, wij zien dol op dit soort kleine museumpjes. Ja. Waar ze kan zien Ja. waar het, Ja. zoals G zegt, hoe het is, uit de hand gelopen is. Ja. Eigenlijk wordt het grote voorbeeld van ons wordt Tine en Wim Rochman uit Sint-Odilieberg. Die hadden dan een klein volkskundig museumpje Ja. tussen Berg en Moufert. Ja. Hoeve de Waard, heel oud boerderieke. Hebben die helemaal opgeknapt en daar hebben ze dus ook allerlei doeken opgehangen en verzameld. Ziet je met, om en nabij de 1000 merkenlappen, ziet je dan een grote speler in het wereldje van de verzamelaars? Ja. Ja? Ja. We stonden ons net af te vragen bij de Ja. voordeur van Ja. wat staat er nou precies op? Oh ja, dat Welke taal is het? Deens. Deens. Ja. En wat staat erop? Ik kan je dat precies zeggen. Ja? Moet je even- En dan gewoon nog even... Oh, daar. Kijk. Ah, de papier. Daar staat op, als de tijd bij ons je niet lang valt, kom dan weer een andere keer. Dus eigenlijk als ze ergens keer heen is, dan... Als je hier binnen Als en het de tijd is gezellig niet lang vindt. gevallen, dan kom nog maar een keer terug. ah, Dus dat vond je wel zeer toepasselijk voor dit museum. want je ziet gasvrij. Je hebt Ja. geen mensen over de vloer. Ja, dat is leuk. Dat is leuk ook om erover te vertellen. Hè? Ja. Ik Ja. zocht net iets hangen, terwijl Ja. je weer deze kant op ging. Ja, vraag maar. Doe Ja. net vragen wie lever. Wat? Dit is de... Oh, dit is een marker rijgleefje. Dat hoort dus bij de kleding zoals die vroeger gedragen wordt in marken. Hè? Met echte balentjes in. Hè? Het hoort bij de klederdracht. Ik Dat is ben, een van de onderdelen van de klederdracht. ik ben er pas geleden nog geweest. Oh, Ja, nog niet zo lang geleden. Ik vond het geweldig. Er is Ja. ook een heel Ja. klein museumpje. museumpje. Ja, precies. In een hoes. Het was verschrikkelijk slecht weer, maar die mevrouw die vertelde dit. Zo leuk. Ja. Want door het slechte weer worden behalve wij worden gewoon nimmend. Ja. En die vertelde dit Ja. zo leuk wie Ja. vroeger kwamen schepen op weg naar Amsterdam. Die lagden aan in Marken. En dan worden schepen die kwamen bijvoorbeeld uit het verre oosten. En die hadden dan zijde aan boord en zo. En dat wordt dan weer verwerkt in die... En speciale Zo bijzonder. stoffen. Ja. En wie Ja, ziet je maar- dan weer aangekomen? Ja, daar heb ik dat in Mark gekocht. Oké. Er was eerder een antiek zaakje, dat besteedt niet meer. Helaas. En ja. Maar marklappen, hè, kijk hier hing de oudste. Dit is een Friese doek. Dat zien we dus aan de versierde letters. En dit is de oudste ter wereld. 1572. En die 1 is duidelijk, maar die 4 staat in spiegelbeeld. Dus ik heb dat uitgetekend op ruutjespapier, omdat de meeste steekjes zijn kruissteekjes, hè, is makkelijk uit te tekenen. En dan zoek ik ineens die 5, maar die staat dus niet met de, zo heb je weer zo de 5 maken, maar die staat zo. Dus met de ronding naar links in plaats van naar rechts. 500 jaar oud. 1572. Wow. Dat is dus de oudste. En waar heb je die op Die hebben we Opgedrongen. gekocht in de oprechte veilinghoes, oprechte veiling in Haarlem.
En de vorige eigenaresse was een antiquair. Die waren overleden, die mevrouw. Ja. Er kwamen dus 20 doeken tegelijk op de markt, weer verzamelde. Toen eigenlijk nog maar de beginjaren. Dus we gingen er kijken. En we kochten van die 20 doeken, kochten we er 9. En toen heb ik eigenlijk pas ontdekt wie oud het er wordt. Is dit nou ook in het wereldje een collectors item? dan? Jazeker, ja. Komen mensen speciaal daarvoor heen? Nou, niet speciaal. Nee, dat komen natuurlijk ook voor de rest. Niet speciaal, maar voor de ene ook. Wanneer ziet je op afspraak? Op afspraak. En dan ziet je te vinden op internet natuurlijk. Ja. Ik kan het ook alleen maar adviseren. Niet alleen voor alles wat hier te zien is, maar vooral ook de verhalen erbij. Want verhalen, daar zien we dol op.